halen, dat je dan wel alleen de juiste lopers hebt. Ja, inderdaad. En de rest is eigenlijk echt eruit gegooid. Ja. Ja, ja, dan maak ik gewoon een nieuw stand. Sabine Leenders, ik zie hier een nieuwe website. Ja, dat klopt. De oude website die was nodig aan vervanging toe. Dus we hebben inderdaad een nieuwe www.kennedymars.nl gemaakt. Ja, want die oude voldeed niet meer aan de eisen? Nee. Die was, zag er sowieso visueel verouderd uit. En hij was niet geschikt op mobiele telefoons. Dus dan moest je gaan inzoomen. En dat werkte allemaal niet zoals het tegenwoordig kan werken. Dus we zijn met onze sponsor InnoMyID om tafel gegaan. En ook zij hadden de wens om hem, zeg maar, anno 2017 volgens die standaard te maken. Ja. Dus we zijn gaan brainstormen samen. En het resultaat mag er zijn. Ja, want? Want, nou ja, hij ziet er gewoon geweldig uit. En het is vooral ook voor onze wandelaars heel gebruiksvriendelijk. Ze kunnen zich veel gemakkelijker inschrijven en met Ideal betalen. En we hebben ook een webshop nu in de website. Dus ja. David van Otterdijk, voor de Kennedymars, nieuwe website, maar ook voor de loper? Ja, voor de loper hebben wij ook het inschrijven een stuk eenvoudiger gemaakt. Renew My Day heeft ook een volledig nieuw inschrijfsysteem ontwikkeld. Waarbij het inschrijven een stuk eenvoudiger is geworden. Daarbij is het ook dit formulier gemaakt, zodat het ook op mobiele telefoons goed werkt. Er zitten een aantal nieuwe functionaliteiten in. Zoals het aanvinken van ik wil graag een medaille met mijn naam en tijd van binnenkomst. Dus we gaan medailles graveren. Dat kan de loper dus nu al in het inschrijven, tijdens het inschrijven aangeven. Daarnaast kunnen meerdere deelnemers tegelijk worden ingeschreven. Daarnaast kunnen de speciale editie t-shirts direct worden besteld tijdens het inschrijven. Dat zijn dus speciale shirts voor de 55e editie van dit jaar. En eigenlijk het grootste voordeel is toch wel het betalen via Ideal. Wat we nu hebben. Dat kan iedereen? Dat zou in principe iedereen moeten kunnen. Ja, iedereen met een Nederlandse bankrekening en een pasje, die kan volgens mij gewoon via Ideal betalen. Dan mogen we in België meedoen? Ja, jawel, dan mogen zeker Belgen meedoen. En we zijn ook nog druk bezig met het toevoegen van extra betaalmethoden. Zoals BankConnect en Mr. Cash in België. Ja. Zo'n website moet natuurlijk gebruiksvriendelijk zijn. Iedereen kan mee omgaan, denk ik. Ik denk dat, dat 99% van de mensen er wel mee om kan gaan, ja. Dus je moet hem eerst even testen op wat knurfte? Ja, nou ja, goed, we gaan uitgebreid testen uiteraard, ja. Maar we zorgen ervoor dat hij volledig gebruiksvriendelijk is als hij live gaat. Ja, dit was echt een harte wens voor jullie, of niet? Deze manier? Automatiseren op zich is gewoon was inderdaad wel een wens. Ja. Er waren systemen die op zich wel werkten, maar wel behoorlijk verouderd waren. Het automatiseren is wel een speerpunt geweest dit jaar. Ja. Inschrijving begint wanneer? Die begint per 21 maart, aanstaande dinsdag. Ja. En dan weet je meteen de eerste dag al of het werkt? Ja, dan weten we als het goed is inderdaad of het werkt, ja. Wesley Truijen van Renew My ID. Wat is nou de moeilijkheid bij zo'n website? De moeilijkheid? Ja, het is een uitdaging om de website zo gebruiksvriendelijk te maken dat iedereen zo snel mogelijk bij de juiste informatie is. En dat de juiste triggers of call to actions dus ook geplaatst zijn. Je weet van tevoren eigenlijk al wat een gebruiker nodig heeft. En daar willen we op inspelen. Ja, wat je hier dus ook eigenlijk groot ziet is, durf jij de uitdaging aan? Schrijf je vanaf 21 maart in voor de Kennedymars 2017. Dat is hetgene wat ze allemaal komen doen dadelijk. Dus dat moet gewoon een prominente plek krijgen. En daarnaast is het belangrijk dat de juiste informatie makkelijk te vinden is voor iedereen. Daarom hebben we hem onderverdeeld dit jaar in ik ben een loper, ik ben een bezoeker en overige dingetjes. Als je een loper bent, kun je dus gebruik maken van de drie marsen die er zijn. De Kennedymars, Rondje Zomeren en de Mini Kennedymars. En de gebruiker, de bezoeker, heeft daar dan ook precies de juiste informatie die hij nodig heeft. Ja. En als je bezoeker bent? Als je bezoeker bent, ga je dus inderdaad naar het tapje Ik ben een bezoeker. Daar zie je dus ook de dagen staan, de zaterdag, de zondag en de Mini Kennedymars. En ook daar krijg je dus weer de juiste informatie die je nodig hebt. Dus je kunt zo snel, makkelijk zien en overzichtelijk zien wat er te doen is tijdens alle dagen bij de Kennedymars. Ik zie de foto's, als ik die vorige foto zie, dan als die man ziet, denk van durf je de uitdaging aan? Ja, nu wel als ik hem zie. Ja,
Ik dan maar niet, maar ja, goed. Op leeftijd. Ja, dat klopt. Maar ik denk dat hij een betere conditie heeft als mij. Ja. En deze mannen, die, ja, daar moet je dus militair zijn onderhand. Ja, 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 inderdaad, ja. Maar je hebt natuurlijk foto's genoeg om... Ja, en al die jaren zijn een hele hoop foto's gemaakt. Die zijn ook heel erg netjes door de Canimas bijgehouden en aangeleverd. En daar hebben we een aantal foto's uitgekozen die we in dit geval geplaatst hebben. Maar ja, die zijn heel makkelijk te vervangen. En zodra de mars is geweest, zullen ze ook vervangen worden door de nieuwe foto's. Ja, nu gaat het vooral over de inschrijvingen. Straks als de Canimas aan de gang is, dan kan ik ook zien straks waar ik loop of waar ik gelopen heb. En dat is iets wat je beter aan de anderen kunt vragen. Ja. Ja, daar kan ik niks over vertellen. Maar je kunt natuurlijk van alles kwijt op zijn website. Ja, je kunt van alles kwijt op een website. En we hebben zoveel mogelijk naar voren proberen te halen voor de lopers en de bezoekers. Maar als we verder naar beneden gaan scrollen, dan zie je dus ook onze hoofdsponsoren. Oh ja. Het laatste nieuws. De Sponsoren Plus, waar wij onder andere ook bij horen. En ja, wat ook heel erg belangrijk is natuurlijk, en daarom hebben we dat extra uitgelegd, de vrijwilligers. Vrijwilligers zijn altijd nodig. En er zijn twee soorten, een UK-lid worden of dus een weekendvrijwilliger. Dat hebben we hier ook duidelijk naar voren laten komen. En dan ook een overzichtje van alle sponsoren. En vervolgens heb je dan de footer, waarin je eigenlijk ook kunt inschrijven voor de nieuwsbrief. En dan blijf je op de hoogte van alle laatste feitjes van de Canimas. Willem Grondhuis, je hebt ook de website medegemaakt. Inschrijven moet heel makkelijk zijn. Klopt, ja, dat is eigenlijk ook een beetje het uitgangspunt geweest vanuit de Canimas. Het oudere inschrijfsysteem wat hiervoor in gebruik was genomen, heeft heel lang zijn werk gedaan, ook heel goed gedaan. Alleen er waren wel ondertussen zoveel meer mogelijkheden in de techniek ook, dat we wel flink wat verbeterpunten zagen inderdaad, en met name het gebruikersgemak, ja. Ik zie het formulier voor me. Er zijn mensen die vragen aan hoe lang moet ik erover doen? Hoe lang mag ik erover doen? Om het formulier in te vullen? Ja. Mensen hebben weinig tijd. Mensen hebben weinig tijd. Ja, ja, dat is een heel goed uitgangspunt inderdaad. Het formulier is eigenlijk zo gemaakt dat het heel makkelijk en heel snel is in te vullen. We hebben er echt voor gekozen om het op één pagina eigenlijk volledig te laten invullen. Het volledige formulier, het inschrijfformulier. Waarop ze meteen eigenlijk overzichtelijk alle keuzes kunnen maken. Daarnaast kunnen ze behalve zichzelf in te schrijven ook meteen ook andere lopers inschrijven. Wat het eigenlijk alleen nog maar makkelijker maakt voor iedereen. Ja, ik krijg daarna een bevestiging of ik ingeschreven ben? Ja, zelfs dat. Ja. Ja? Nee, in principe inderdaad, als je aan de laatste stap bent toegekomen van het inschrijfformulier, dan kom je op de Ideal betaalpagina uit. Mits je hebt gekozen voor Ideal inderdaad. Dan ga je inderdaad het betaalproces in. En wanneer dat is voltooid en is geslaagd inderdaad, dan krijg je daar een e-mailbericht over. Met ook de melding dat je bent ingeschreven en dat je gaat meelopen. Ja. En dit is straks de enige manier om in te kunnen schrijven? Dit zal niet de enige manier zijn om in te schrijven, maar het zal denk ik voor het gros van de lopers wel de manier zijn om in te schrijven. Er zijn wat uitzonderingsgevallen, bijvoorbeeld voor grote groepen inderdaad, en dan kan er beter rechtstreeks contact worden opgenomen met de Canimas.